Nederland heeft natuur die van internationaal belang is. Moerassen zijn daar een belangrijk onderdeel van. Nederland en moerasvogels, die horen bij elkaar. We zijn in Nederland veel van het oorspronkelijk moerasland kwijtgeraakt. Moerasvogels raakten daardoor ernstig bedreigd. Wat er nog aan leefgebied over was, verloor veel aan kwaliteit. 10 jaar geleden kwam Vogelbescherming met het beschermingsplan Moerasvogels. Nu, 10 jaar later, bezoekt Bernd de Bruin van Vogelbescherming 3 projecten van weleer. Vandaag zijn we in de polder Demmerik in de Utrechtse Venen. Zwarte sterns zijn echte moerassterns. Ze horen bij het Nederlandse laagveenlandschap, zoals de moerassen en de veenweiden. Maar zwarte sterns hebben het moeilijk, want de drijvende waterplanten waarop ze hun nesten bouwden zijn verdwenen. Ook kunnen ze steeds moeilijker voedsel vinden in het boerenland. In polder Demmerik ontmoeten we Leen Heemskerk, die alles weet van zwarte sterns. Ha, Leen. Hi, Ben. Ha, hoe is het? Ja, goed. Leen, die zwarte sterns die broeden nu hoofdzakelijk op nestvlotjes, hè? Je kunt je afvragen of dat nou wel natuurlijk is. Hoe kijk jij daar nou tegenaan? Ja, ik heb daar niet zoveel moeite mee. Ik bedoel, we zitten in een cultuurlandschap. Ja. Dus ja, wat is cultuur en wat is natuur? Dat is daar toch al een beetje in discussie. Mm-hmm. En met die vlotjes help je die zwarte sterns daadwerkelijk. Omdat zeg maar op vlotjes de legseloverleving veel groter is. En we halen daar zeg maar 0,1 jong gemiddeld vliegvlucht per broedpaar. En dat mm-hmm. is dan toch okay. Over 20 jaar gemeten. Ja. En als je kijkt naar natuurnesten, dan kom je daar niet verder dan 0,5 jong per broedpaar. Dus mm-hmm. ja, op die manier kun je door die vlotjes compenseren voor... Ja, voor een slechte klimaat, een slechte biotoop of een hogere wintersterfte. Leen, kun je nog eens vertellen wat die zwarte sterren nou zo bijzonder maakt? Ja, die zwarte sterren is de enige moerasvogel die in het natte gedeelte broedt en zijn jongen heeft. Dus op de grens van water en begroeiing. Terwijl die het droge land nodig heeft om zijn eten te zoeken. Mm-hmm. Dus weilanden waar tussen de koeien kan fourageren, maar waar die ook regenwormen eten en dergelijke. Nou, er is één boer hier die maakt al die vlotjes en die leggen wij dan op 3 verschillende plekken in het gebied uit. Mm-hmm. En daar kunnen deelnemende boeren kunnen daar gewoon de vlotjes ophalen. Die leggen ze dan ook uit en dat doen ze zeg maar ongeveer 10 meter uit elkaar. En, in de begroeiing wat verder uit de oever en anders tamelijk dicht tegen de oever aan. En die worden ook bekleed met nestmateriaal, zodat het eigenlijk zoveel mogelijk lijkt op een natuurlijk nest. Zoals wat ze in de natuur ook zouden kunnen aantreffen. Ruim 10 jaar geleden kwamen wij door onderzoek achter dat er meer nodig is dan alleen broedgelegenheid. Zwarte sterns hebben ook voedsel nodig en rust. En dat wordt door natuurvriendelijke oevers en het goede beheer door de boeren hier uitstekend verzorgd. Al dat beschermingswerk van de afgelopen jaren, heeft dat nou zin gehad? Ja, daar ben ik wel van overtuigd. Hè. De aantallen spreken voor zich. We zijn begonnen met 75 broedparen en vorig jaar hadden we er 283. Zo. Dus dat is wel redelijk succesvol. Ja. Nou.